Hallo, nu zijn we weer terug. Vandaag wil ik jullie van een ding vertellen wat voor jullie als ouderen is. Die je kinderen hebben, wat door games spelen. Laat het zijn met een phone, computer, of met een game station, PlayStation, of wat immer. Dit geldt voor jullie vandaag ouderen. Wat spelen jullie kinderen? En wat spelen die? Want ik moet einfach zijn, dit zal vandaag zijn als een zeer grote warning voor jullie als ouderen en voor jullie kinderen. Ik wil jullie vandaag een beetje een opmuntering geven, omdat die weten zoals wat die kind speelt. En met wem heeft het te doen, met wem heeft het kind te doen. Ik geloof eenmaal niet dat alle games slecht zijn, maar ganz besonders dit eine. Dit eine. Dat wat je hier zijn, dan kan je dat met den noemen. Den Roblox. Daar zijn een deel games bij. Zeer veel games bij. Kan je dat? Han jullie kinderen dat? Wanneer je han, dan laat het af. Laat de konto af, laat de account af en laat de app uit en ziet fertig met dat. Waarom? Waarom is dit? Laat me dit zijn als een zeer strenge warning. Dat jullie kinderen eraf. Dat is eraf. Je als ouderen, je bent verantwoordelijk voor jullie kinderen. En ik wil je krak zijn waarom. Ik wil je krak zijn waarom. Op dit game en deze account, dan zegt dat de kinderen zullen alle zijn als 13 om een account hebben. Maar er zijn kinderen wat de jonger zijn als dat, en die zijn hier ben en die spelen hier games. En weet je wat er vergeet? Dat is niet maar bloos dat game spelen. Du jet veel ooit schwienerie ver als bloos game spelen. Du darfst noch mal bloß ein paar Sekunden weer on zijn om een game spelen. Dan hast een ganz vollständigen Mann eine kleine Mail schrijven. Wat dat? Wat das? Best mal wat zijn. Du zijn op scheißlich veel mannen op die account en dit ben, en Roblox ben. En die leiden de kinderen aan. Niet bloos mij alles, die doen jongens ook. Die leiden die aan en die leiden die woon aan. En dan brengen die ze weit dat die wegvoeren en die proeven wo te treffen. Dat mocht in andere landen niet zo erg zijn als dat in steeds in Canada is. Maar dat is in andere landen ook geworden. Ik weet dat dat is. Er zijn kinderen wat de voet komen dan zo jong als 10 jaar. Die vingen niet meer. En die hebben dat game gespeeld en die hebben een vriend kennengelernt aan dat game. En de vriend heeft wilt een kennenleren en dan zijn die wohin gefahren. Ohne dat de ouderen dat weten dan. Wenn de hand dat gezegd, dan niet die ouderen dat zijn. Dus een case in de States. Het is werkelijk zo, en dat kan je opchecken. Een 10-jarige Mädel die fort van thuis. En die wordt opgepikt samen van andere mannen. En dan wordt hij misbruikt. Stel je hem maar voor. En er zijn andere kinderen, wat ze kan dat leven genomen. Wij die zich niet groot weten met zijn stad. Wij de grote mannen, de grote mensen, weet maar dat is wat er hingen is. Die kunnen zo weit leiden,
Bij den Bild kriegen er Bilder kriegen en dan zijn die willen zo en zoveel geld hebben oder wat immer das is. Oder die wollen ihre Familie dat sein. Und dann wollen die Kinder das nicht so haben. Und feilen sich abscheulich schlecht und nehmen sich das Leben. So geht sehr viel an den Roblox. Sehr viel. Sehr viel. Du ist ein Jung, wat de Vijf is een video die je komt, waar hem een deel dingen vertellen heeft wat op Roblox ongoing dat. Wanneer du Engels kost, dan wil ik die toehouden. Hoor dat mal. Hoor dat mal. Dat is op deze Onkel zijn channel. Op den Onkel zijn channel. En dit is dat video. Dat is 5 minuten kort en 4 stunden. Wo die van dit vertalen doen. Aber ja, eine warning. Dat die wat diesen Jung hier an dem Podcast hat, die sagt mit grove weer eigentlich. Aber das ist, wenn am ist das nicht deutlich. Das ist untersteht angeht. Aber wenn die das nicht hauen kannst, kick das mal der Länge. Der Jung, die wird sehr viel wiesen und sehr viel vertellen, was der angegangen ist und was der angegangen hat. Aber der von jemand, was nicht Englisch kann, das geht die Kinder da weg. Das hat keine Meinung, dass die Kinder machen nur Games spielen und einen großen Mensch kennenlernen und den nicht die Bilder schicken. Oder irgendwas, was es steht. Je weet niks van wat die doen. Er zijn vele andere dingen wat met ons dit ook te doen hebben. Maar vandaar wil ik bloos van dit vertellen. Neemt u niet kinderen af. Oké? Luister af en ziet daar met dat. Red met jullie kinderen. En beschützt die voor zijn stad. Ja? Op waarde zijn, met nächste Mal.